Hoi, kijkers van De Geweldige Kaas. Welkom bij de Hopreis met Robin. Het werkte goed, joh. Echt, de vorige keer was het om de haters tevreden te maken. haters. Valt wel mee, er waren 3 dislikes of 2. Om die tevreden te maken ging ik vuurwerk afsteken. En het hielp, want die likes kwamen, die stroomden binnen als natte bananen over een toonbank van glad ijs. Vandaag is het tijd om, ja, om wat eigenlijk. Ik denk dat het wel leuk is als wij iets met cobblestone gaan uitspoken. Ik weet niet wat. Ja, jullie ook niet. Dus in principe moeten we dan maar iets bedenken. Dat is eigenlijk wel een mooie oplossing daarvoor. Het lijkt me wel leuk om toch een soort van kasteeltje te maken. En ik weet niet op welke manier. Maar ik denk dat we best gewoon niet kunnen nadenken. En of best gewoon niet nadenken. En gewoon beginnen aan een klein kasteeltje. En dan zien we wel wat dat uiteindelijk dan wordt. Dit is het begin. En dan denk ik dat we... hier ook. Maar dit wordt dan gewoon een dichte muur. En dan wil ik hier iets wat er overhangt. Ja. Ik zit de laatste tijd echt weer wat Curfever te spelen. Ik weet niet waarom. Maar ik speel het als een malle. En niet veel, maar wel gewoon... wel een geinige hoeveelheid. Ik sta de laatste tijd ook zoveel geinig. Man. Waarom? Wauw, ik zat te denken van man. Want... ik had daarover gepraat. Gebabbeld. Dat dat best wel dom is. Om te zeggen als je man doet. Ja, leuk. Dit maak ik even dicht. En dan doe ik deze hier. Wacht, nee, dat moet dan hier. Wacht, toch volgens mij? Ja! Ik zie het nu ook. Ha! Ja. Ik zag dat in de afspeellijst muziek is opnieuw gingen. ik ben niet goed in het kastelen bouwen. Dat mag je al weten. Oh, ik heb een ingeving. En dat is misschien wel een leuke. Hier een poort van maken. Dus dan schep ik dit ook even weg. Voor de rest. Dus een soort van doorgang naar iets. Kunnen we hier allemaal huisjes doen. Als we willen. En dan hier in het grote kasteel. Dat lijkt me wel geinig. Zo. En dan moet dit ook. Zo. Tot hier. En dan moet er natuurlijk dit ook een beetje hierheen. En dan wordt dat ook een soort toren. Ja, nu kom ik er wel een beetje in hoor. Ik denk dat je gewoon soms even moet kijken en wat je al hebt. En dan opeens heb je een ingeving. Misschien maakt dit het leuk, snap je? En dan uiteindelijk heb je wel iets waar je trots op kunt zijn. Maar dat duurt dan even. Ik gebruik ook eventjes deze. Hier. Ik vond het ook mooi, de jongens van Street Lab hebben een... überhaupt die trailer van die film. Die vond ik al mooi. Maar ze hebben een clip opgenomen met René Vroeger. Dat was prachtig. Echt waar. Ze gingen naar de Toppers, het concert. En wat ze deden was, ze gingen daar staan. Helemaal vooraan of zo. En zwaaien en zo. En toen gingen de Toppers af. En hun liepen gewoon mee af. Via zo'n looppad was het dan. En met een cameraploeg. En niemand hield ze tegen. Supermooi. En toen stonden ze daar zo in de... achter de schermen. René vroeg ook zo'n... volgens mij was het... ja, nou, de show zit er weer op, hè. Zo. Volgens mij... ik weet niet precies wat het was. Maar zoiets was het. En van... ja, klopt. Wij willen trouwens nog iets vragen. Zou jij met ons een nummer willen schrijven? Oh ja, tuurlijk. Gingen ze dat gewoon doen. En uiteindelijk een hele clip, een live optreden op een parkeerplaats in Soest. Maar voor de rest vond ik super mooi dat ze dat voor elkaar kregen en zo. Oké, ik wil dit. Wil ik nog naar hier? Ik wankel op steile trappen. Nou ja, mooie metaforen, maar daar hebben we nu niks aan. Deze kan hier. Ja, dat wordt lelijk. Dan doen we het zo. Ja. Het is misschien nog grappig. Wacht hoor. Dan wil ik even wat meer cobblestone stairs en zo. Om daar wat mee te mouwen. Want als je alleen maar cobblestone blokjes gebruikt, dan wordt het lastig. Zo. En dan
Kijk, je wilt wel gewoon iets moois. Dus deze kunnen hier. En dan verspreiden over heel dit. Deze kunnen hier. Kijk, dan heb je uiteindelijk toch kantelen. Want zo heette het. Ik vond het altijd zo vaag. Ik had zo'n spel van Lego. Moest je kastelen bouwen en zo. En Simon had je. En dat was dan de slechterik. Het was allemaal wel geinig. En ik heb er plezier mee gehad. Maar daar leerde ik dus wat kantelen waren. Maar een hele lange tijd dacht ik dat het een foutje was van het spel. Want ze wezen dan naar heel dat kasteel en zeiden, zet er kantelen. Er kantelen? Betekent het niet gewoon kastelen? En zeggen ze het verkeerd of zo? Dat leek mij logischer, dat ze het dan verkeerd zagen. Oh. Dat ze het verkeerd zeiden en dat het eigenlijk gewoon kastelen moest zijn. Maar kantelen was dus blijkbaar echt iets. En dat was mijn levenservaring met Lego. Hoe heet het ook alweer? Lego Castle? Nee, dat kan toch niet? Is het Lego Castle? Dat zou heel simpel zijn. Maar waarschijnlijk is dat het. In het voornaamste geval is dat wel het geval. Ja. Of zo. Dit hier. En dan komen we automatisch hier. En dan hebben we een soort doorgang om te wandelen in het kasteel. Oké. Dan uiteindelijk komt hier de muur. En ik hou nog steeds even geen rekening met stone, soorten steen, zoals ik vaker doe bij het bouwen. Maar gewoon even om de vorm. Hier zo is het misschien leuk om. Ja, je moet hier wel iets hebben van een. Ja. Iets waardoor je er niet uit kan vallen. Snap je? Dus ik denk zo. En dan. Wacht hoor. Misschien zo. Ja. En dan pakken we. Zulke voorwerpen. Ja. Kijk, daar kun je er niet uit, maar je kunt toch best wel nog wat zien er doorheen. Ik weet alleen niet of het mooi is van voor, maar ja, dat zullen we wel zien als we omdraaien. Als ik mijn hand op de muis kan hebben, want ik heb nu mijn pink in mijn oog, omdat er iets in mijn oog zit. Spanning en sensatie, en dan gaan we kloe. Gaat er mee door. Kan er mee door. Ik vond het best. Ja, het is goed te doen. Goed te doen. Is er wat meer cobblestone? Nee. Ik werk gewoon met de materialen die we hebben. Misschien is het makkelijk. Of makkelijk. Is het leuk om dit te doen. Even wat meer van zulke hekjes. Oh. Gekkigheid. Dat was een hele gekke lach ook. Kijk, dan kunnen we die als ramen gebruiken hier. En dan hebben we dat ook weer. Zo. Ja. En dan dit deel kunnen we ook doen. 3, 4, 5. Helemaal tot boven. Oh, dat kan niet. Oh, dan doen we het zo. Oh, bijna. Ik wou ze allebei plaatsen, maar dat ging niet. Ja. Is dat mooi vanaf hier? Ja, is gewoon goed te doen. Dit kan allemaal nog later trapjes worden, hoor, als we dat willen. Oeh. En dan. Hier zo moeten we er dan ook nog iets moois van maken. Dus ik wil dit ook nog wel een hele muur hebben. Een hele, ja, een stukje muur verder. Zo. Ah, moet ik helemaal mijn pink in mijn ogen. Man, het is echt vervelend. Ja. Oh. Plam. En dan. Ja, het wordt nog moeilijk daarboven hoe dat wordt. Maar dan denk ik dat het leuk is als we hier een soort net iets moderners doen. Zo. En dan wordt dit gewoon zoiets. Ja. 1, 2, 3. Weer vallen. En eten. Oké, wat gaan we hier doen? Want dit moet natuurlijk wel kasteelachtig worden. Laten we zoiets doen. Oh ja, dat is misschien wel leuk. 1, 2, 3. Nou. Dat is niet verkeerd. Als je het mij vraagt. Tot nu toe, in ieder geval. Ja, gewoon wat diepte en zo. Je ziet het niet vaak bij kastelen, maar wel bij ons kasteel. Want wij zijn natuurlijk modern en zo. Nou, dan maak je geen kastelen. Maar goed, we zijn modern. Voor de rest daarbuiten denk ik dat het leuk is als we dan meer trapjes hebben. Dus deze. Ja, en dan zetten we die trapjes hier. Dat is dan net iets minder vierkant. Oké. En wat leuk is om dan die trapjes ook hier te doen. Oh, misschien is het dan beter als we hem corrigeren van boven.
Dat we zeg maar dat raam wat hoger doen, omdat dat nu wat directer op zit. Zo. Ja. Kijk. Kunnen we zo doen. En dan kunnen we hier ook een trapje kwijt. Ja. Zoiets. Ja, precies. Dit is leuk. Vind ik. Dat vind ik mooi. Dan moeten we er wel iets meer kasteel nog van maken. Want het wordt nu best wel modern, dit stukje. Hoe kunnen we dat dan meer kasteel maken? Ik denk door dit. Überhaupt. Maakt het al wat meer kasteel. Dan pak ik nog wat meer cobblestone. Ja. Kijk, dan heb je van zulke. Dit zijn maar kleine dingen waar ik aan denk. Omdat we zeg maar, bij ons in de buurt hebben we ook een kerk. En die is best wel... Ja, kasteelachtig. Nee, dat is het helemaal niet. Maar het inspireert me wel. Van die dingen bijvoorbeeld. Oh, misschien dan hier ook. Oh. Dus veel van die uitsteeksels en details. Niet te vlak, niet te glad. Veel details, zulke dingen. Details zitten er nog niet veel in hoor. Maar dan kunnen we altijd makkelijk toevoegen door zo te doen. Bijvoorbeeld. Al is die lelijk. Maar zulke dingen. Oh. Maar zulke dingetjes. Die zijn ook al detail. Snap je? Maar goed. Ik weet niet hoe we dat willen gaan doen. Ik weet niet hoe we dat willen gaan doen verder. Maar ik denk dat we een goed begin hebben gemaakt aan ons kasteeltje. Oké, wacht. En dan van boven moet hij nog een randje breder, denk ik. Dat is gewoon mijn gevoel, wat dat zegt. Even. Komt een spinnetje aan. Oh nee. Ik dacht dat hij er al aan kwam van, oh, ik sla je. Maar dat deed hij uiteindelijk niet. Kijk, deze moet iets breder. Zodat dat ook weer meer diepte geeft. Oh, niet slaan. Lek. Ja. Haha, dit is Sparta. Die uitspraak. On point. Oh, hier komt alweer een loopplekje boven. Ja, en de cobblestone is al op. Nou ja, we weten wat de bedoeling is, snap je? Top. Ik denk dat ik hier... Oh, dat wordt lastig. Met dit. Hey, eng. Even kijken hoor, of dat dan nog steeds mooi is. Ah, je ziet er in principe weinig van als daar ook nog plafond komt. Oké, daar zie je weinig van. Hoop het voor deze video leuk. Laat alsjeblieft een like achter. Heb je ideeën voor het kasteel? Zeg het dan. En tot de volgende... Hey, bedankt voor het kijken. Tot ziens. Niet bedankt voor het gooien. Joejoe.